een beetje gelijkhebberig. Maar zeker een van de begaafdste politici die wij na de Tweede Wereldoorlog hebben gehad in de Tweede Kamer. Een dier, een konijn, dat op een snelweg 's avonds in het licht van schijnwerpers komt en dan van angst verstijft blijft zitten. Ik had van Aantjes activiteit verwacht. Het ging om een belangrijke politicus en daarom moesten we er juist wat aan doen. Het optreden van Doe de Jong had iets van een openbare terechtstelling. Vanavond de eens zeer machtige, maar diep gevallen politicus Willem Aantjes. Ja, hartelijk welkom. Gaat u zitten. Goedenavond. Willem Aantjes was in de oorlog als postbode in Duitsland te werk gesteld. In 1944 werd hij lid van de Germaanse SS en keerde hij terug naar Nederland. Omdat hij de eed aan Hitler weigerde af te leggen, werd hij in Assen gevangen gezet. In interviews vertelde hij over zijn verleden. Alleen die twee dodelijke letters, SS, noemde hij nooit. Hij werd Kamerlid en zijn ster steeg snel. Hij werd fractievoorzitter van het CDA onder het kabinet van Acht Wiegel. Willem Aantjes was een zeer kritische fractievoorzitter en steunde de NAVO niet op alle punten. Eind 1978 stelde het Rijksinstituut voor Oorlogsdocumentatie, het RIOD, plotseling een onderzoek in naar het verleden van Aantjes. En dat nieuws kwam voortijdig naar buiten en een van de machtigste politici van Nederland viel met een ongelofelijke smak van het politieke toneel. Meneer Aantjes, hartelijk welkom. U was in 1943 door de PTT naar Duitsland gestuurd om daar te werken. Een jaar later wordt u dus lid van die Germaanse SS. Waarom? Want die Germaanse SS, dat was een foute organisatie. Ja, ik moet één kleine opmerking maken. Ik vind dat ik nooit lid geweest ben van de Germaanse SS. Ik had me beperkt tot een aanmelding. En op die aanmelding zou een opleiding in Nederland volgen. En mijn gedachte was dat ik dan de kans zou krijgen om de benen te nemen. Maar tot een effectief lidmaatschap is het nooit gekomen. Ja, kon niet gewoon de benen nemen? Kon niet gewoon vertrekken naar Nederland? Nee, meneer De Jong heeft eens een keer gezegd, waarom is hij niet op de trein gestapt? Dacht je dat je in 1944 in Duitsland als een jonge man van ongeveer 20 jaar en zo op de trein kon stappen dat hij 10 kilometer zou kunnen reizen zonder dat hij opgepakt zou worden? Er was voor mij, ik had iedere mogelijkheid onderzocht. Op dat moment was er geen andere mogelijkheid meer voor me om naar Nederland te komen dan die aanmelding bij de Germaanse SS. Dat is een weg die anderen ook bewandeld hebben. En ja, helaas heeft dat niet tot het beoogde resultaat geleid. Ja, want u meldde zich aan bij de Germaanse SS. Ja. U werd naar Nederland gebracht. Ja. En wat u vervolgens moest doen, was de eed aan de vuren afleggen. Ja, tot mijn stomme verbazing werd ik toen. Dat doe ik niet. Tot mijn stomme verbazing werd ik toen ondergebracht in een militaire opleidingskazerne in Hogeveen. En daar werd mij de vraag voorgelegd. Er werd mij de eis gesteld dat ik zou toetreden tot de Waffen-SS, tot de militaire organisatie. Nou, dus hebben ze 3 weken lang geprobeerd met alle goede en nare middelen om me daartoe te bewegen. Dat heb ik tot het laatst toe geweigerd. Maar u heeft. En toen werden we bleef weigeren en u werd ja, uiteindelijk. En toen naar werden we 's morgens in alle vroegte, meneer of 7, onder militaire begeleiding het bos ingebracht in Assen. En toen dachten we echt allemaal, nou is het gebeurd. Maar dat was niet zo, want nee, toen werd ik, werden we uitgelaten bij een psychiatrisch ziekenhuis wat ingericht was als een werkkamp. En daar werd ik toen als een van de strafgevangenen te werk gesteld om tankvallen te graven. De oorlog is voorbij. U gaat studeren en uiteindelijk gaat u de politiek in. U klimt hoog. Maar er werden brieven geschreven aan u en aan de partijvoorzitter van de ARP. En er werd gedreigd met openbaar maken van uw oorlogsverleden als u bijvoorbeeld minister zou worden. Dacht u toen niet, ik zit niet op een kamerzetel, ik zit op een tijdbom die elk moment kan afgaan? Nee, als ik dat moment had geweten, had ik die ontsteking er wel uitgehaald. Nee, ik heb daar wel een fout mee gemaakt. Ik heb een ernstige politieke beoordelingsfout. Maar ik heb nooit het gevoel gehad van, ja, ik heb iets op mijn geweten wat als een bom tot ontploffing kan komen. U was een bevlogen politicus, hè? Een bewogen ook. U hield in de jaren 70 een rede die nog steeds bekend staat als de Bergrede. Daar zijn geen beelden van, maar we willen een klein stukje laten horen.
De hongerigen worden niet gevoed. Ze sterven als ratten langs de wegen van hun uitgedroogde landen. En de dorstigen worden niet gelaafd. Ze worden aan hun lot overgelaten. En als wij ons, ik spreek over mezelf, aan onze kleurentelevisie volzuigen met het vergif van de consumptiereclame, dan zit ons de verhoging van de alcoholaccijns meer dwars dan de ellende van de dorstigen in de wereld. En de vreemdelingen worden niet gehuisvest. Ze worden gediscrimineerd en uitgewezen. En we laten ze uitwijzen. Bewogen, bevlogen, maar ook kritisch was u. Ja, maar toen ook nog de kwestie die neutronenbom gehad. Ja, die neutronenbommen, dat was een bom die de gebouwen zou laten staan en de mensen zou vernietigen. Ja. En u vond toen de tijd dat het NAVO-lidmaatschap wel eens ter discussie zou kunnen stellen. Dat werd u niet in dank afgenomen. Nou, ja. Was er toen niemand die tegen u zei van, nou alles goed en wel, maar u doet een belangrijke politiek, dat is niet zo verstandig? Dit kan je wel eens de kop kosten. Nee hoor, ik heb wel natuurlijk gezien dat het, als de NAVO vol zou houden, echt dat het neutronenwapen in het wapenarsenaal zou worden opgenomen. En als de Nederlandse regering daarin zou meegaan, dat het dan in een hele moeilijke situatie zou komen. Dat heb ik ook eens gezegd. Hè? Die verklaring is van februari 78. In september 1978 is een interview met me geweest in de Forum Nederland. Toen heb ik gezegd, ik ben een groot NAVO-aanhanger, ik hecht zeer aan NAVO-bondgenootschap. Dus ik sluit niet uit dat ik dan uiteindelijk toch mijn standpunt prijsgeef. Maar ik sluit ook niet uit dat het anders kan gaan. Want het kan niet zo zijn dat de NAVO altijd in alles het laatste woord heeft. En wat heel frappant is, dat was drie dagen later, belegde Reuling, de polemoloog aan de Groningse Universiteit, die belegde een stafvergadering. Toen heeft hij gezegd, hebben jullie het interview met Aantjes gelezen? Nee, had ze niet gelezen. Toen zei hij, nou, dat moet je lezen, want dat kost hem zijn kop. Ja, man had een profetische visie blijkbaar. Een bepaalde opstelling had u, die u wellicht de kop zou kunnen kosten, zeiden anderen ook. U heeft daarnaast sommige mensen in vertrouwen genomen over uw oorlogsverleden. Alleen u heeft nooit die twee hatelijke letters SS genoemd. Dat hoeft toch niet iedereen te weten? Als ik er niks kwaads mee gedaan heb. Ik heb met alle risico's zelf gelopen. Het waren verdorie geen geringe risico's. Mag ik toch zeker zelf beslissen. Totdat ik natuurlijk in de politiek een positie had waarbij ik me had moeten realiseren. En dat vind ik een ernstige politieke fout van me. Neem ik me ook zeer kwalijk. Dat had moeten realiseren dat alles wat niet iedereen weet, kan ieder moment als een geweldig verzwegen geheim onthuld worden. En als het dan over zoiets gaat, had ik dat moeten voor zijn. Maar toen er in 1978 mensen bij het Riot aanklopten met verhalen over je oorlogsverleden, en Lou de Jong en de heer Van der Leeuw een bliksemonderzoek instelden, en u vervolgens bij premier Van Agt en een aantal ministers geroepen werden, toen besefte u toch, dit gaat niet goed. Nu breekt de hel los. Nee, want ik kwam daar en ik werd geconfronteerd met het rapport van de Jong. En toen heb ik gezegd, nou, van het verhaal klopt niks. Dan heb ik mijn eigen verhaal gehouden. En de conclusie van de minister-president en de minister van Justitie was toen, ja, dat verhaal van Aantjes is een heel ander verhaal dan we van de Jong gehoord hebben. Dus die zaak moet veel beter uitgezocht worden. Ze zouden dagen onderzoek doen. Alleen het probleem was wel dat het nieuws uitlekte. Via het nieuwsblad van het Noorden. Daar komen we straks nog op terug. En de heren De Jong en Van der Leeuw geven dan een persconferentie die via de televisie wordt uitgezonden. Laten we daar een stukje van zien. Oh, dat is aardig, want ik heb het nog nooit gezien. Vast staat aan de hand van authentieke Duitse documenten dat de heer Aantjes op 12 oktober 1944... dat wil zeggen op de leeftijd van ruim 21,5 jaar, gemobiliseerd is in het kader van de Waffen-SS. Ten tweede, hij is nadien beland in het strafkamp voor spitters Port Natal bij Assen. Wij hebben geen enkele reden om aan te nemen dat hij daar, zoals hij zelf heeft beweerd, gevangene is geweest. Ten derde, in alles wat de heer Aantjes tot dusver heeft meegedeeld, heeft hij, voor zover ons bekend, op wezenlijke punten verzwegen wat zich in de bedoelde periode met hem heeft afgespeeld. Meneer Aantjes, u zegt, ik heb dit nog nooit gezien, die persconferentie. Nee,
De avond dat uitgezonden werd, had ik de top van de Antivisionaire Partij en van het CDA bij mij thuis. Want ik toen was... Ja, maar heeft u daarna toch wel bekeken? Ik heb nooit een band van iemand gekregen. Ook nooit opgevraagd? Nee, dat is echt waar. Maar waarom niet? Daar gebeurde iets wat ongelofelijke gevolgen had. Ja, maar wat verandert er dan als ik het zie? Ik heb de effecten, de gevolgen ervan heb ik wel ondervonden. Publicitair waren de gevolgen vernietigend. Krantenkoppen, voorpagina-nieuws, ja. Alle kranten hadden het. Binnen- en buitenland, er werd dagen over geschreven. Waarom heeft u toen niet gedacht van... ik moet onmiddellijk na de persconferentie van de heer De Jong en Van der Leeuw... ook een persconferentie beleggen en ook via de televisie laten uitzenden... om eventuele, volgens u, verkeerde feiten recht te zetten? Nee, ik heb, toen het uitgelekt was, in die persconferentie geweest... waar ze met de gevolgen geconfronteerd werd... heb ik die dinsdagmorgen in de fractievergadering van het CDA heb ik mijn verhaal verteld. De conclusie van de fractie was toen, op een enkeling na... dat is geen reden om af te treden. Misschien is het goed om even je functie tijdelijk neer te leggen... maar je moet niet weg uit de Kamer. Ik vond dat ik wel weg moest. Ik vind als een politicus op die post zo een opspraak komt... dan moet je niet blijven zitten. Als je ziet de felheid van de persconferentie... en de felheid van de heer De Jong... mag ik dat nog een keer illustreren met een stukje van de heer De Jong? Wanneer je toch in alle redelijkheid de vraag moet opwerpen... en dat hebben wij moeten doen op grond van de stukken... of wellicht... wij bijna 20 jaar als volksvertegenwoordiger in onze Tweede Kamer en nu als politiek leider van de grootste regeringsfractie een persoon hebben gehad die niet eens meer Nederlander is. U zou wellicht geen Nederlander geweest zijn, al die politiek bevlogen jaren. Wat vond u daarvan, dat dat gezegd werd en gesuggereerd werd? Nou, dat laatste vond ik eigenlijk wel het ergste, ja. Dat er gesuggereerd wordt dat ik 20 jaar lang in de politiek een rol gespeeld heb... op basis van een Nederlanderschap wat ik niet zou hebben bezeten. Ja, dat heeft me het meest geraakt. Het gevolg was dat u alle politieke functies hebt neergelegd... dat u voorgoed van het politieke toneel verdween... en dat vervolgens die 2 commissies werden ingesteld... om de beschuldiger aan het adres van u te onderzoeken... en ook over die vraag, was dit nou alles toeval... of bent u... met opzet ten val gebracht. Nou, we gaan daar verder over praten, over de uitkomsten van die onderzoeken... met een aantal direct betrokkenen van toen. Als ik een nabeschouwing in de krant zou mogen schrijven... over de kwestie Aantjes... zou ik daar waarschijnlijk als kop boven zetten... het onrecht Willem Aantjes aangedaan. Na enige reflectie kun je niet aan de indruk onttrekken... dat het niet helemaal toevallig kan zijn geweest... Waarom deze man? Waarom op dat tijdstip? Dus complot is een zwaar woord, maar dat het toeval is, dat betwijfel ik zeer. Mij werd dus door een Duitse journalist gevraagd... glauben Sie, dass er erpresst sein könnte? Kan hij gechanteerd zijn? Waarop ik antwoordde, sicher, aber wir werden es nie wissen. Ik had gezegd, nou Wim... Als dat nou alles is, laten we daar eens een keer over ophouden. Maar het was niet alles. En dat vond ik heel erg. Meneer Lunshof, u vertoefde in die tijd dagelijks, zo'n beetje dagelijks... Hè, in Perscentrum Nieuwspoort in Den Haag. In de Tweede Kamer. Ja. In de Tweede Kamer. In die tijd moet er toch ook door journalisten en door Kamerleden... als mevrouw Van Leeuwen... gesproken zijn over dat er iets zou zijn met het oorlogsverleden van de heer Aantjes. Hoe komt het nou dat er in die 23 jaar door die journalisten niet alles, inclusief dus die letters SS, naar boven is gehaald? Het gerucht van, ach ja, hij is in Duitsland geweest, zal allemaal niet goed zijn geweest, was geen held. Maar ja, maar meer dan dat weten we niet. Daar kwamen we ook niet achter. En als ik toen aan oudere collega's vroeg van, wat is er wat meer... kreeg ik ook nooit meer te horen. Voor het weekend dat dit allemaal losbarstte... kreeg mijn toenmalige hoofdredacteur van Tom Lepeltax, van Huygensbils... te horen dat er een onderzoek werd ingesteld door de RIOT... naar die heer Aantjes, waarop mijn toenmalige hoofdredacteur zei... ach, dat verhaal van die postbode, zeg, hou erover op... dan beginnen we niet aan, dat hebben we al uitgezocht. Dat is allemaal onzin. Punt. Tot 2 dagen later de hele boel losbarstte. Dus er heerste wel het gerucht... Maar we konden er niet achter krijgen. Wat wel opgevallen is, dat zowel, ik dacht ook in 67 als in 77... heeft het ministerschap van die Raadjes nog een rol gespeeld. En het is toen wat wonderlijk, vooral in
77 geweest, dat hij toen ineens toch midden in die nacht niet minister is geworden. Mevrouw van Leeuwen, hoe kwam u aan uw informatie? Wel, ik kreeg regelmatig brieven en ik heb ook wel eens een van die brieven aan Wim laten lezen. Maar u heeft toch de grote publicitaire rel zien aankomen. Ik meen dat het in september 1978 is geweest. Het is bij mij thuis geweest, op een zondag, naar de kerk. Waar Hannie van Leeuwen bij ons koffie dronk. En zij over de veronderstelde bekendmaking begon. Als ik mij goed herinner, zij zei van het zal binnenkort wel openbaar worden. De oorlogsgeschiedenis van Wim Aantjes. Ik kan me niet herinneren waarom ik haar, of ik haar gevraagd heb waarom zij dat vond. Het was achteraf wel zo dat het 6 weken voordat het bekend werd dat dit gesprek plaatsvond. 6 weken voor die tijd? Ja, ik wil daar dus graag op antwoorden. Je kreeg zo vaak toen brieven van werk je met die samen, je moet het weten. Heb jij er nou niks van geweten? En, kijk. Heeft het heer Aantjes ook verteld? Ja, om zeker. Daarvoor gewaarschuwd? Ik heb Wim in de tijd dat ik met hem samenwerkte gezegd... Wim, zou je nou niet open kaart spelen? Maar 6 weken voor die tijd nee, ook? Nee, 6 weken voor die tijd, want ik zat niet meer in de kamer. Meneer Van Tijn, u had in die tijd veel contact met elkaar. U was ook fractievoorzitter van een andere partij, de PvdA. U heeft beide gesproken over het oorlogsverleden van de heer Aantjes. Dat heeft u verteld. Hij heeft niet verteld dat het om de SS ging. Dat vond u heel erg. Was het een doodzonde, vond u? Ja. Iemand neemt je in vertrouwen of neemt je niet in vertrouwen. Wij stonden op een hele goede voet en op een goede dag nam hij mij in vertrouwen. En zo heb ik dat ook gevoeld. En toen ik dat verhaal hoorde, minus die twee letters, heb ik inderdaad gezegd... Nou, daar moeten we nou eens een keer over ophouden. Maar waarom vond u het een doodzonde dat die twee letters SS niet werden genoemd? Nou, dat zal ik u vertellen. Er wordt wel gezegd de SS, ja, dat is maar een symbool. Maar het is wel het symbool van de dood van miljoenen mensen. En daar kun je toch niet maar even luchthartig aan voorbij gaan. Een groot man binnen uw partij, lid van de Raad van State, meester Burger. Ik geloof de man die het enige kabinet Den Uyl heeft geformeerd, hè. Die sprak toen de tijd heel anders over dat weglaten van die twee letters SS. Hij heeft de feiten, dat moet je goed begrijpen, de feiten heeft hij verteld. Maar het etiket heeft hij verzwegen. Nou ja. En als je nou weet dat dat etiket zo ongunstig functioneert... dat op hetzelfde moment dat je die twee letters uitspreekt de mensen niet meer denken... Want daar komt het op neer. Dan gaan ze niet vragen, heeft hij er voordeel aan gehad? Heeft hij iets verraden? Heeft die mensen het leven... Nee, twee letters, punt, en houdt iedereen op te denken. En dat heeft hij beseft. En dus zegt hij, laat ik de feiten vertellen. Maar de letters verzwijgen. Nou ja, goed, ik heb daar alle begrip voor. Meneer Van Tijn, denkt u nu na al die jaren... Ja, Burger heeft toch een beetje gelijk? Nee. Nee? Er wordt gezegd, die letters zijn zo beladen dat mensen dan niet meer rationeel naar de feiten kunnen kijken. Maar die letters behoorden tot feiten. En ik verwijt Aantjes helemaal niet wat hij toen gedaan heeft. Ik verwijt hem dat hij op het moment dat iemand van mijn achtergrond in vertrouwen neemt... en daar was ik op dat moment ook helemaal toe bereid... dat hij me niet in vertrouwen nam. Als het niet erg was, die twee letters SS... waarom dan niet in een vertrouwelijk gesprek die letters genoemd? Meneer Aantjes? Hij was niet zomaar iemand. Nee, dat klopt. En ik vind dat hij ook gelijk heeft met wat hij zegt. Het enige wat ik erop te zeggen heb is... Ed, zou je niet alleen willen letten op wat ik je niet vertelde... maar ook op wat ik je wel vertelde. Maar overigens heeft hij gelijk. Ik ben er overigens klaar mee, hoor. We hebben ons al lang verzoend. Dat is een ander verhaal. Ja, we gaan nog even terug in de tijd. Want de heren De Jong en Van der Leeuw stellen dus eind oktober 1978 een onderzoek in... nadat zij opeens van diverse kanten benaderd zijn. Er komt nieuw materiaal boven water. De minister-president Van Acht en de minister van Onderwijs Peijs, onder wie het riot viel, worden ingelicht.
Er zal een rapport gemaakt worden, maar voortijdig lekt het onderzoek dus uit bij het nieuwsblad van het Noord. Op maandag 6 november 1978 wil ze het nieuws brengen. Maar ze hebben Wim Aantjes nog steeds niet kunnen bereiken. Nou, de tijd dringt, want het is voor de krant sluitingstijd. En op dat moment ging de telefoon. De telefoniste verbond dat door naar die vergaderzaal waar ik net aangekomen was. Het vergaderzaaltje. En dat was Wim Aantjes. En ik zeg dus tegen Wim. Wim, dit hebben we. Dit gaan we publiceren. Ik wil graag een weerwoord. En toen heb ik waarschijnlijk, dat weet ik niet 100% zeker meer, gezegd Waffen SS. Hij corrigeerde mij toen ogenblikkelijk en zei, het was de Germaanse SS, Kees. Ja, nou, toen had ik het dus wel. Het karakter van het nieuws was dus in één keer veranderd, hè. Het was niet meer, er wordt een onderzoek ingesteld naar het oorlogsverleden van Wim Aantjes. Nee, het was nu, Wim Aantjes was lid van de Germaanse SS. Hij geeft het zelf toe. Dus de impact van het nieuws was totaal veranderd. Meneer Van Tellingen, u was vriend en voorlichter. Meneer Aantjes had niet zo de aandrang om gelijk de verdediging op touw te zetten. Maar u was de man van de publiciteit. U moet toch gedacht hebben, en nu moeten we als de sodemieter in actie komen? Achteraf gesproken vind ik dat het nooit zo had mogen gebeuren. Nog de regering, nog voorlichtingsfunctionarissen van...